Heb je de kakelen nog gezien? Op tv, ja. Zwanenzang, ja, van de kakelende. Zoveelste bewijs dat links gewoon slecht tegen zijn verlies kan. Ja, want daar ging ze. Er werd gewoon gevraagd aan de kakelende. Nou, wat vind je ervan, hè? Van de winst van Wilders. Nou, daar ging ze, hoor. Daar ging ze. Ging helemaal uit het dak. Je zag het, ja, net niet stoom, die liep te fluitketelen daar. Ja, niet te geloven zo, hè, fluitketelen. Ja, ongelooflijk. En het ging maar tekeer. En maar bagger gooien naar die Wilders. Ja, en dan wordt discrimineren en demoniseren en dit en dat en zo en zo. En hij moest niet denken, hij moest vooral niet denken dat hij moeder Teresa was. Nee, want dat zou hij nooit worden. Hij deed zich voor als moeder Teresa, maar nee, daar waarschuwde de kakelende voor. Ja, het was ongelooflijk. En dan te bedenken dat toen zij won. Hé, weten we dat nog een paar jaar geleden? Zoals ze boven die tafel kakelende. Ja, en hebben we toen Wilders gehoord? Nee toch? Toen heeft Wilders toch niet gezegd van, dit kan helemaal niet en die vrouwen en allemaal bagger. Dat heeft hij toch niet gedaan? Nee, nee. En die pakte gewoon zijn verlies, Wilders, en daarmee klaar. Maar dat kan de kakelende niet opbrengen. Nee, die gaat dus gewoon klagend ten onder nu en afscheid nemen. Piepend en al. Ja, hoe treurig is dat? Dat je dan zo moet eindigen. Want in plaats dat ze nu had gezegd van ja, het ligt aan mij dat wij verloren hebben. Want daar heeft ze het helemaal niet over gehad. 15 zetels weg. Ja. Ja, ze had er dus enorm veel gewonnen. Mensen hadden haar helemaal op het schild gehezen. Ja, daar zat ze. Niks aan de hand, kakelende, hiepen de piep, hoera. Een paar jaar geleden. En nu hebben ze, voep, hup, het schild omgekiept en weg met die kakelende. Ja, en dat kwam allemaal door haar, door de arrogantie en door allerlei ideetjes doordouwen waar mensen geen zin in hadden. Ja. En in plaats dat ze dat nou had gezegd en sorry had gezegd tegen de kiezers en ook tegen D66. We nemen niet kwalijk dat ik zo gefaald heb. Nee. En dan gaan we tekeer tegen Wilders. Ja, zo los die kakelende dat op. En toen kwamen ze dus met de beste zin. Zei ze nog. Ja, ja. Hou je vast, want dan komt-ie. De overwinning van Wilders was een klap in het gezicht van de democratie. Ja, ja. Is het goed? Hé, hey, kakelende. Hé, hey, kaag. Dit is de democratie. Zo werkt de democratie. De meeste mensen die op een partij stemmen, die wint. Hé, hey, kijk het woordje nog even na in je boekje. Democratie. Dag, kakelende. Dag.